De vrouw kwam verliezen hier augustus in haar auto achter de jongens aan om ze haar hoen naar hienen. Een van beide jongens rekken slim verwoenen en is on ien eeg blien. Het achtervolgen op een weg in de bebouwde kom levert ontegenzeggelijk gevaarlijk rijgedrag op. Immers de achtervolger is gericht op degene die hij wil inhalen en zal niet of minder aandacht hebben voor de verkeerssituatie ter plaatse, zeker als emotie de boventoon voert. Meerdere getuigen hebben het rijgedrag van verdachte dan ook daadwerkelijk als gevaarlijk beleefd. Voor tegen onvoorzichtig rijgedrag leidde de jochte 240 uur een werkstraf en een rie-ontsissing van 2 jaar op. Een celstraf zit er net in om de rechtbank poging tot deerslag net bewijzen kan. Bij dit alles realiseert de rechtbank zich ten volle dat de op te leggen straf bij het bewezen verklaarde verkeersdelict in geen verhouding zal staan met het leed van het slachtoffer en zijn familie. De vrouw wie het net bij de uitspraak onwezig. Haar advocaat zei dat ze tevreden is met de uitspraak. Opgelucht. Ik denk dat dat het beste woord is wat hierbij past. Opgelucht, daar hoeven we net moeilijk over te doen vanzelfs, omdat ze net de cel in hoeft. En omdat de rechtbank haar vrijsprutsen had van mijn opzetzin inrieden op jongens. Maar toch kritische rechtbank die het wel zei dat ze een zwiere fout maken had. En daar is ze zelf ook altijd eerlijk in geweest. Dus voor alle belutsenden in deze zaak denk ik een rechtvaardig vonnis.